Het is nu 1 uur op deze vrijdag, de 3 juli 2026. En we onderbreken de gewone programmering hier op het Hapsishuis Radio voor het Hapsishuis Radio Live. Met daarin altijd weer boeiende gasten uit de wereld van cultuur, zorg, filosofie en wetenschap. Goedemiddag. Met Canvas verovert de band She Who Makes Noise diverse concertzalen. En voor de band, gedragen door 3 muzikanten, is die verovering van concertzalen niet voor het eerst. Canvas is een meeslepende audiovisuele voorstelling die wordt begeleid door een 4-koppige liveband en een VJ. De muziek is daarin een onderdeel van een totale voorstelling die uitnodigt tot het beleven. Hier in het Hapsishuis Radio Live praat ik met de 3 vrouwen van She Who Makes Noise. Ladies, fijn dat jullie er zijn. Dankjewel. Dankjewel. Ik noem jullie namen niet, hè. Die zijn bij ons wel bekend. Maar waarom hebben jullie namen nou liever niet in het openbaar? En ook niet op beeld, hè? Voor de YouTube-kijkers en de Hapsistube-kijkers. Ja, dat klopt. Ja, wie wil? Dat heeft te maken met eigenlijk het volledige concept van She Who Makes Noise. Ja. Waarom het draait om de gedachtegang. Dus echt om de kunst in plaats van de personen. Dus we proberen dat zoveel mogelijk te ontstrippen eigenlijk. Zodra mensen iets weten van hoe iemand eruit ziet of zijn achtergrond of zijn naam, dan leidt dat enorm af van de kunst. En voor ons staat dat centraal. Helder, daar komen we vast nog over te spreken. Want jullie zijn nu momenteel de boer op in de concertzalen. En jullie zelf zijn 6 jaar geleden begonnen, hè? Jullie waren er toen al in betrokken. Ja, ongeveer 6 à 5 jaar. Wat zijn nou jullie achtergronden, ladies? Oh ja, nou, ik heb wel wat te danken aan mijn groep 4 leerkracht die mijn blokfluit heeft leren spelen. Ja, nou dat is al wat, hè? In ieder geval zo heb ik noten leren lezen Ja. en een keer een jaar lang keyboardles gehad. Maar dat is eigenlijk de achtergrond die ik heb gehad. Daarnaast zelf oefenen, zelf de instrumenten aanraken, zelf spelen eigenlijk. Ja. En voor jou? Voor mij, ja, ik ben opgegroeid op plekken waar veel muziek was. Dus het was altijd al een uitlaatklep als klein meisje. Ja. En toen heb ik wel wat losse zanglessen gehad. Maar het was nooit helemaal passend. Vooral ook bij mijn stemgeluid. Mhm. Dus het is vooral gewoon veel autodidact. En vanuit de intuïtie en gevoel. Ja, en dat zit erin, hè, het gevoel. Ja. Zo. En voor jou Ja. dan? Ja. Ja, voor mij, ik ben zelf autodidact. Ik heb wel heel veel, ik denk gewoon door het leven heen. En daarop slaat Canvas ook op. Ja. Van wat je om je heen hebt gehoord en geleerd. En iedere stap in het leven waar je dan weer terecht kwam bij de buurtkinderen, bij hun ouders, hoorde je weer hele andere muziek dan bij je eigen ouders. Of als je naar de middelbare school ging, hoorde je weer hele andere muziek. En naarmate je ouder wordt of jezelf begeeft in een nieuwe levensfase, daarin krijg je ook weer nieuwe muziek mee. En ik denk ook het verschil in tijdperken, waarbij ik het heel jammer vind soms voor de jeugd nu, is dat onze top 40 was heel divers. Dus ja, daarin werd je ook getrokken met muziek. Maar op een gegeven moment pak je zelf op een gegeven moment de gitaar vast of Ja. ga je zingen en vind je daarin je weg. Ja. Canvas, hè? Daar komt ook beeld bij kijken.
Daar zijn dus veel meer medewerkers dan alleen jullie 3 bij betrokken, hè? Ja. Hoeveel? Nou, je zei net een 4-koppige band, die is inmiddels 5 geworden. Oh, we lopen alweer achter hier. Ja. Ja, we blijven maar groeien. We hebben de VJ zelf. En we hebben een technische specialist die helpt om de beamers helemaal goed op te kaderen, zeg maar. Dus er zit best wel wat technische werk aan vast. En die heeft soms ook een assistent bij. Dan hebben we ook nog een geluidsman. En nu hebben we tegenwoordig ook het geluk dat we het niet meer met z'n 3 alleen hoeven om te bouwen. Want vooral voor de luisteraars, onze stage wordt helemaal omgetoverd. Het maakt dus eigenlijk niet uit waar we zijn. Wij creëren gewoon een heel groot canvas. Dus de vloeren worden wit. Ja, echt de een achtergrond tempel. wordt echt een kleine tempel. En voorheen deden we dat vaak met z'n 3 helemaal opzetten. En nu hebben we steeds meer een team van mensen die daarbij helpen. En ik denk dat we de laatste show, waar we ongeveer tussen de 17 mensen ongeveer, die echt hebben geholpen met het opbouwen, het Maar afkaderen. dat betekent echt dat je dus een hele multimediale voorstelling hebt staan. Ja, Het is een Ja, voorstelling klopt. geworden en geen concert meer. Hè? Nee, dat is Nee. het sowieso niet. Nee. Het is meer een ervaring, toch? Meer een experience waar je instapt. Want je wordt overspoeld door verschillende soorten zintuigen. Dus je gaat echt in een tunnel van het leven. Ja, wat spreek je dan aan voor zintuigen? Kan je daar iets over zeggen? Tuurlijk het gehoor, Ja, maar het het is visuele. het visuele inderdaad. En we hopen ook het uiteindelijk ook wat meer met onze reukzintuigen te kunnen gaan Oeh. werken. Ja. Maar Hoe ga je dat doen? ja, dit is natuurlijk een vrij nieuwe show. We hebben Ja, nu dat kun je wel 4 zeggen. keer zo'n grote show uitgevoerd. Ja. En het is voor ons nog eigenlijk in de kinderschoenen. Dus om nu al geur bij te doen, dan moeten we misschien nog even 1 of 2 concerten mee wachten. Maar we zijn soms ook zo avontuurlijk dat we het wel doen. Ja, als iemand zich Ik ineens... moet het jullie vragen hoor. Kies je dan parfums of kies je... Nou, nee. Wat ga je dan doen? Nee, we gaan geen lichaam Odors. scheuren. Ja. Ik denk dat we dat achterwege moeten halen. Nee. Laten. Ja. Ehm, ja. Maar dat Gelukkig, is ook ja, nog een ja. proces waar we Ja. in willen Ja. duiken. Wat daarin te ontdekken is, Ja, om het zo maar te Precies. zeggen. Ja, want dit was eigenlijk al een hele grote ontdekkingsreis. Want zoek maar heel even een plek waar je 5 beamers kan ophangen en heel even gaat oefenen. Het was eigenlijk echt een beetje uit de hand gelopen hobby. Waarvan we in gedachten hadden van laten we kijken hoe dit werkt. Hoe kan je onzichtbaar, maar toch zichtbaar en live performen? Hoe kan je spelen met die waarneming voor mensen? Dat je de mensen van, ja, maar ze zijn er toch wel echt. En dan ineens zo van, zijn we weer weg? Hoe kunnen we dat doen? Toen kregen we de kans om dit uit te vinden. En ja, zoals er al werd gezegd, hebben we dit maar 4 keer gedaan. En de Ja. laatste keer was op Ruigoord. En vandaar ook die hele grote team die we hadden. Omdat het ook op vurige tongen was. Dus het moest echt heel snel opgebouwd worden en heel snel afgebouwd Zo. worden. Ja, dus
dat was... Ja, maar dat vergt dus heel veel coördinatie. Zo'n grote, het is bijna een manifestatie, hè, wat jullie Ja, doen. ja. En heel veel lieve vrijwilligers die enorm genieten van dit project. Waarbij we dit dan samen het op konden zetten op Ja. zo'n snelle Ja. tijdframe. Jullie nummers, hè? Als ik even naar het luisteren toe mag, zijn een beetje, dromerig. Is dat toeval? Nou, ik denk het zelf niet. Omdat de nummers gaan over de dingen die we mee hebben gemaakt. Of de dingen die we nog steeds meemaken en om ons heen zien. Maar ook over onze verlangens en dromen. Dus dat zijpelt door in de muziek. En het versterkt gewoon. Dat versterkt het gewoon. Dus ik kan me voorstellen dat het inderdaad daardoor ook dromerig klinkt. Ja. En het is ook, denk ik, een beetje een... Ja, gaat het er dan om dat je een ander bewustzijn bijvoorbeeld aanspreekt? Dat doen we bewust en onbewust. Oké, bewustzijn, bewust en onbewust. Oké, Ja. Nee, maar ik onderbrak je, sorry. Ja, ik denk dat dat bewust en onbewust gebeurt. Dat je, zoals je al zei, het is niet zomaar een concert, maar ook de nummers zijn uiteindelijk ook niet zomaar nummers. Vooral op de manier hoe we het dus uitvoeren. Mhm. Daardoor creëer je een andere gelaagdheid, waardoor het ook niet anders kan dan de onderbewustzijn. Een bewustzijn te veranderen. Omdat je er anders naar kijkt. Je beleeft het anders. En we beleven het ook echt als een collectief. Dus het is... en doordat wij er niet zijn... kan je ook niet anders dan een ander bewustzijn creëren. Want je gaat er met een ander doel heen. Want je bent ook enigszins op jezelf aangewezen als je naar onze show gaat. Het is niet van, oké, laten we maar even entertainen en ik ga echt kijken naar hoe de artiest daar staat. Want het is toch een soort wisselwerking tussen artiest en de bezoeker. En ik denk dat als wij er niet zijn, dan ben je echt eigenlijk overgelaten aan je eigen emoties, aan je eigen herinneringen. Dan geven jullie het terug, zou je kunnen zeggen. Ja, Dat is het eigenlijk ook. Want uiteindelijk gebruiken we de woorden artiest en muzikant. Wij zien het eigenlijk als zorgverlenen. Wat wij doen is zorgverlenen. Vertel. We willen er zijn om je te troosten. Als je verdrietig bent, proberen met jouw woede te delen. Van, oh, ben jij boos? Ik ben ook wel eens boos. Of vraagstukken waar je je wel eens afvraagt van, hoe zit het nou om dat ook met je te delen? Je hebt zoveel aan muziek. En wat er net al werd verteld van hoe onderbewust dat allemaal linkjes legt. Dat kan je al zien met mensen bijvoorbeeld die Alzheimer hebben. Wat er gebeurt als een bepaalde muziek aangaat bij hen. En op die manier maken wij ook een beetje de muziek. Om het nostalgische luikje ook open te doen gaan. Het is vernieuwende muziek, maar ergens voelt het ook als een herinnering voor heel veel mensen. De Tegelijkertijd teksten ook. vatten jullie heel veel, hè? Want het is dus ook mystiek. Ja. En dat hou je daarop omdat je het juist heel open gooit. En de verbinding aangaat met mensen. En mensen voelen zelf de link wat het voor hen betekent. In plaats van wat het voor ons betekent. Want daar draait het niet om. Het gaat erom van wat kan iemand eruit halen. Wat op een positieve manier kan uitbloeien. Ja, klinkt vaag, maar... Ja, en wij snijden ook thema's aan waar soms te weinig over wordt gesproken.
En wij denken ook dat we daarvoor een veilige plek... We creëren een veilige plek om dat te voelen. Ja, Bijvoorbeeld en het- over de dood of Ja. bepaalde... Oneindigheid, ja, raken, contact. Eenzaamheid. Infinity zijn, en The Longest Days, ook een nummer, hè, dan gaat het veel meer over grensverlegging. Ja, Zit er ook in, hè? ja. ja, klopt. Ja. Zijn het een beetje taboeige thema's? Of ga ik dan te ver? Nou, niet per se, maar in zekere zin verzinnen wij mensen zelf wanneer iets taboe is en wanneer niet. Maar waar wij gewoon over spreken is het leven, wat je tegenkomt. De verleiding, de liefde, de woede, het verdriet, alle aspecten van mens zijn. En daar zingen we over. En het is niet altijd lang leven de lol. Maar toch weten we ook met je iets te vieren. En daarop selecteren wij met elkaar wat voor liederen we dan gaan geven. Of wat voor proces we gaan delen met mensen. En je merkt ook als ze de muziek echt horen en ervaren... Ja. dat ze daar zelf ook mee aankomen. Het is heel individueel, maar het is ook heel collectief. Dus je ziet zelfs ook vreemde mensen bij elkaar een hand op de rug leggen, omdat ze dan ook zien van, jij bent daar ook Het aan het nodigt huilen. letterlijk uit Het tot een nodigt- raken. het nodigt uit voor contact en weer gesprekken te voeren. Ja, en die, daarvoor doen we en die het. gelijkgestemdheid in contact is bij jullie ook heel belangrijk. En ik las, wou ik zeggen, ik hoorde jullie nummer Wauw, wauw, wauw. En dat gaat ook daarover, hè? Dat je elkaar vindt. Ja, vooral op het laatste stukje, daar doe je denk ik ook op de samenzang op het einde ook natuurlijk. Ja, ja. Ja, het is gewoon heel erg krachtig om samen te zingen. Ik denk al vanaf begin der tijden, om het maar even zo te zeggen. Omdat samen kan je harder geluid maken. Ja. Het heeft ook een bepaalde geborgenheid. Het is een eenheid. Iets wat we misschien in deze tijd misschien soms te weinig hebben. En wij denken dat als het moment dat je samen gaat zingen, dat er ook misschien een soort oerinstinct aangaat. En je bent dan heel erg intuïtief met elkaar op een bepaalde frequentie aan het zingen, aan het communiceren. En hoe meer stemmen erbij komen, hoe verder die frequentie kan reiken. En dat is iets wat heel erg onderschat wordt. En dat is prachtig om te mogen meemaken. Ja. Ja, en ook het balans tussen kind en volwassen. Dat we daar ook in spelen met het lied. Omdat het klinkt juist heel kinds, omdat het ook de vraagstukken ook zijn van, zijn wij nou meer stroever en pessimistisch en moeilijker gaan doen naarmate dat we ouder zijn geworden? Of is dat al iets wat je als kind zijn hebt, sommigen? Want kinderen hebben nou dat fraaie van, wauw. Al zien ze gewoon een drol op de grond liggen, dan roepen ze nog steeds, wauw. En dan jij zoiets hebt van, niet instaan, maar we willen dat toch doen. En denken, wauw, in de poedel van modder. En ergens maken wij de doorslag als volwassenen van, oh, dat kan niet meer. Maar ja, in hoeverre nemen we dan dat van onszelf weg? Dat is een hele goede vraag. Wauw, wauw, wauw. Wauw, wauw, wauw. Zo, goed gezegd. Canvas is een uitvloeisel van, zoals een van jullie in het voorgesprek zei, een creatieve kolk. En dan ben ik zo benieuwd, hoe ontstond die? Hoe ging dat? Want ergens is het begonnen. Jullie waren bezig, jullie deden al je ding. Canvas is
reflectie van onze band. Hoe wij met elkaar samenleven en hoe wij in de wereld staan. Ja. Zoals eerder gezegd, ook onze dromen. En het is ontstaan door ook de vele nummers die er zijn gemaakt, die zo uiteenlopend waren. Dat, hoe krijg je zoveel verschillende stijlen bij elkaar? En ze hebben eigenlijk alles weggestript tot aan... Maar wat is het nou eigenlijk? Want al die nummers is een onderdeel van ons, een onderdeel van ons leven. Een levenscyclus. En zo zijn we eigenlijk alles gaan cureren eigenlijk tot een levensloop van een individu. En we noemden het canvas omdat we... Ja, het leven is ook een groot canvas eigenlijk. En wij wilden zelf ook onzichtbaar zijn. Ja. Maar ook met die projecties werken. Dus we werden zelf eigenlijk ook canvasachtige wezens, om het maar zo te zeggen. Dus het is die vervloeien met de omgeving en de muziek en alles wat het is. Hè? Ja, dus we zijn... Maar dat betekent ook dat jullie vanuit het ego gezien daar uitstappen. Ja, want... En dan iedereen tegelijk. Ja. Maar waarom is het wennen aan die keuze klaarblijkelijk belangrijk? Dat is voor jullie belangrijk geweest, maar kunnen jullie iets zeggen over waarom dat misschien ook wel maatschappelijk belangrijk is? Dat wij loskomen van dat ego, wat jullie zo fantastisch laten zien. Ik denk omdat het in overvloed is. Eerlijk gezegd, er is een kantelpunt gekomen waarbij we te veel bezig zijn geweest. En zelfs nu nog dat het erger is geworden. Dat we de verbintenis met elkaar steeds meer verloren zijn. Omdat iedereen een ik-toneel is aan het schreeuwen. Aan het schreeuwen, zeg je. Ja, aan het schreeuwen. Het is schreeuwen geworden. In politieke vorm of in maatschappelijke vorm. Iedereen is bezig met kijk naar mij en luister naar mijn verhaal. En daarin, als je te veel dat bent aan het doen... en de andere wil dat ook... dan waarin heeft iemand dan nog de ruimte om te luisteren? En ik denk... Wij denken dat het gemis naar de verbintenis... is het juiste om te doen om een stap af en toe terug te nemen... en te zeggen waar het echt op slaat. En waar het echt op slaat is dan bij ons de kunst. Artiest zijn is eigenlijk zorg verlenen. Dus hetgene waar je... het is te veel afgeleid naar het harde ervan. Dus een geldstroom, het versimpelen, het verharden van iets wat heel eigenlijk open en deelbaar hoort te zijn. En dat merk je gewoon dat ons uit elkaar trekt. En wat wij heel graag willen is dat mensen weer voelen. En dat ze dan weer daardoor willen delen. En als we delen, heb je weer ruimte om te luisteren. En als je weer kan luisteren, dan kan je spreken. Schreeuwen is heel gemakkelijk. Schreeuwen is het makkelijkste wat je kan doen. Maar praten en luisteren, daar gaan we echt ver aan voorbij. En wij willen juist dat laten zien met She Makes Noise. Van, hey, laten we praten over die dingen. Laten we horen, laten we elkaar weer zien. En dat is eigenlijk wat we ook iedere keer aanpakken met de nummers. Waardoor het ook... dat we niet per se zeggen waar het over gaat. Maar wel dat je het voelt. We willen eigenlijk gevoel sturen. Ja. En dat creëer je ook dus, om weer bij de ego terecht te komen, is
dat creëer je door er eigenlijk ook niet te zijn. Want in principe is niemand met ons... er zijn geen vergelijkingen. Want je bent bezig met het verhaal, omdat er een canvas is. En als je een lege canvas ziet, dan wil je die beschilderen. En het is niet dat er al een... Er staat geen data. Om iets te gaan doen. Ja, Terwijl vrije je interpretatie. Met cultuur en zorg eigenlijk gestut wordt in het leven. Dat hoor ik jou ook zeggen, hè? Zeg ik Yes. goed, hè? Cultuur en zorg verbond jij er straks. Ja. Nou ga ik eventjes, dat moet ik ook doen, even zeuren. Ja, waarom? Omdat jullie kiezen voor een totale voorstelling. Maar dan is het jammere dat de muziek ondersneeuwt. Of is het niet waar? Moet je hem zeggen? daar zijn wij niet mee eens. Vertel. Nee, vind je dat de muziek ondersneeuwt? Zou kunnen, want het is een totaalvoorstelling. Ja, maar juist denk ik door de totaalvoorstelling en doordat je beeld erbij brengt, is het juist dat je de muziek weer naar een hoger niveau gaat brengen. Eigenlijk versterkt. Het versterkt elkaar, want anders heb je misschien alleen de artiest staan en ga je jezelf tijdens de muziek meer refereren met de artiest die daar staat. Ja. En misschien dat je denkt, oh ja, die wil ik dan wel zijn, of hoe kleedt je zich? En zodra je die weghaalt en je de visuals erbij zet, heb je dat het juist nog meer omhoog brengt, de muziek. Je kan de muziek misschien nog beter beleven en nog beter tot je laten komen met de beelden die erbij zijn. Zo is het maar net, hè? Maar ik zei al, ik ging even zeuren. Ja, dat mag. Maar misschien dan nog, het blijft natuurlijk heel persoonlijk Ja. wat iemand ervan vindt. Je kan natuurlijk helemaal niks vinden. Ja. En dat is ook oké, weet je. Ja. Als het niet voor jou is, helemaal goed. Ja, prima. Ja. Ja. En je raakt zo overspoeld met alles, dat wat wij ook doen is, we halen eigenlijk compleet iemand onderuit, dat je gewoon geen moment hebt om heel even echt te kalibreren. Dus het is echt dat je in een soort van procestunnel komt. En voordat je het weet, ben je alweer uit het kamertje. En denk je van, maar wat is er nu net gebeurd? Ja. En dan gaat het licht weer aan en dan schiet je weer in een nieuwe emotie, in een nieuw verhaal. En dan kom je er weer uit en kom je weer tot adem en denk je van, hè, maar wacht, waar zijn we nu weer? En boem, en dan ga je weer. Dus het is eigenlijk een non-stop tunnel aan reizen door het leven. Tot wanneer zetten jullie het project Canvas door? Ja, tot wanneer we geen zin meer hebben, denk ik. En tot wanneer we denken van, nou, nu is het tijd voor wat anders. En is dat al in zicht? Dat je denkt van, nou, misschien is het toch leuk om een wat ik-gerichte song op de markt te pleuren, wou ik zeggen. Ja, ik denk dat we nu vooral nog aan het kijken zijn hoe we Canvas nog meer tot zijn recht kunnen laten komen. Want we hebben het nog maar, zoals we zeggen, 4 keer eigenlijk in een grotere vorm gedaan. En iedere keer merken van, hé, dat is weer echt weer een level up. We kunnen, bij Ruigert konden de volledigheid van alle doeken bijvoorbeeld gebruiken. Dus was het doek 5 meter hoog. En we zijn iedere keer met elke locatie opnieuw aan het kijken, hey, hoe kunnen we Canvas nog beter tot zijn recht laten komen hier. En iedere keer zijn er weer dingen die we kunnen verbeteren en aanpassen om het nog mooier te maken. Ja. Dus het gaat onverdroten door. Oneindig. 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 Infinity. Ja. Dat nog. En ik vergat nog te zeggen dat al jullie muziek die er hier in deze uitzending genoemd is ook te vinden op YouTube. Ja, onder Ja. andere. Of niet meer? Jawel. Heb je het weer Ja, weggehaald? niet, Oké. niet alle muziek. Nee. Want we hebben 21 Nee, maar ik bedoel wat we nummers. hier genoemd hebben. Oh, sorry. Ja, Ja, dat ja, wel. dat klopt. Ja. Ja. Ja, klopt Is op hè? YouTube, Dus- is op Spotify, Ja. is op allerlei andere muziekplatformen. Dus, Ja. Dan zijn we toch rond, of niet? Ja. De band She Who Makes Noise. Dankjewel voor ons leuke gesprek hier in het Hapsishuis Radio Live. En alle informatie over She Who Makes Noise vind je op het web en via Instagram onder de naam @She Who Makes Noise. En dat natuurlijk achter elkaar. Ik herhaal @She Who Makes Noise. Blijf daar en natuurlijk elders, zoals bij ons, makkelijk op de hoogte.
Dank jullie wel. Dankjewel. En dan nog iets heel anders gaan we doen. Want we gaan het hebben over jouw gouden trio. Waar heb dat nou voor nodig, zou Wim T. Schippers hebben gezegd. Ik ga het vertellen, want om zoveel mogelijk aandacht voor kindermishandeling te vragen, organiseert Stichting Praat 12 vuile wasmanifestaties door heel Nederland. En die vuile wasmanifestaties die maken kindermishandeling zichtbaar. En zo kunnen mensen ervaren dat we met elkaar echt over die kindermishandeling kunnen praten. En op die manier gaan we er op den duur zeker anders mee om dan nu het geval is. Surf naar voordekunst.nl en doneer aan Stichting Praat. En als je het niet al te gemakkelijk vindt, ga dan naar stichtingpraat.nl. Stichting Praat is indertijd opgericht om het zwijgen over kindermishandeling te doorbreken. En directeur Ted Kloosterboer van die stichting, die was eerder te gast hier in het Hapsishuis Radio Live. Luister dat programma terug via het hapsishuis.nl of kijk op onze kanalen van YouTube en HapsisTube. Dus voordekunst.nl, stichtingpraat.nl en het hapsishuis.nl, die vormen vanaf nu jouw gouden trio. Deze aflevering van het Hapsishuis Radio Live kwam tot stand met vriendelijke hulp van Harriet van der Poel van het team van het Hapsishuis. En dit programma is spoedig na deze uitzending terug te luisteren op het hapsishuis.nl. Morgen is het Hapsishuis Radio Live er weer. Dan spreekt schrijfster Helen Gerritsen over het thema de economie of wij. Morgenochtend om 11 uur is haar bijdrage hier te horen in het Hapsishuis Radio Live. En ik ben Leander Tijdhof en ik wens je verder een mooie dag toe.